Goedemorgen, Han Evers. Ja, goedemorgen. Jij staat hier namens Vestingstad traditiegetrouw op Koningsdag. Hoe is dat om dat te doen? Ja, dat is een goeie. Er is niemand anders die het wil. Nee. Ah, ik vind het prima, joh. Dat maakt mij allemaal niet zoveel uit. Ik vind het leuk om te doen. En het mooie dat, kijk, wij doen het hier heel traditioneel. Dat, je zou dat ook oudbollig kunnen noemen. Aan de andere kant, dat heeft natuurlijk ook wel wat. Hè. Dus ik vind het leuk om te doen. En bij al mijn collega's, bestuursleden en dergelijke, die roepen allemaal, jij moet het doen. Nou ja, dan doen we het gewoon. Voelt het niet ook een beetje als een eer? Nou ja, een eer? Ja, weet ik niet. Ik weet, de mensen die daar voor je zitten, die hebben allemaal langdurig van allerlei dingen in de maatschappij gedaan. En dat moeten we koesteren, want dat is de, waar eigenlijk Koningsdag ook een beetje over gaat. Natuurlijk dat het aantal vrijwilligers neemt op allerlei gebieden neemt dat af. Ja. En dat moeten we wel heel lang vasthouden in de maatschappij. Want anders is ook zo'n dag als deze is niet te organiseren. En bij alle verenigingen en dergelijke zijn die mensen hartstikke hard nodig. Hè? Dus, nou ja. En als je dan kijkt naar het aantal lintjes dat wordt uitgereikt, dat neemt volgens mij ieder jaar ook iets af. Is dat zorgwekkend? Nou, kijk, dat verhaal met die lintjes. Kijk, ik zal er eens een persoonlijke mening bij gooien. Ik vind dat er überhaupt geen verschil is tussen hoog en laag. Iedereen die zich inzet voor de maatschappij zou voor mij betreft gelijkwaardig zijn en dergelijke. Ik denk ook dat er iets verzonnen moet worden op het verkrijgen van een lintje iets laagdrempeliger te maken. Want dat is nogal een procedure. Onlangs voor iemand ook nog eens een keer mee moeten doen. Ja, dat gaat toch over heel veel schijven met meerdere mensen. Dus het is ook nog niet zo heel makkelijk om iemand aan een lintje te helpen. En het is ook nog eens een keer zo, er zijn mensen die dat hartstikke leuk vinden. Maar er zijn ook mensen die dat totaal niet belangrijk vinden. Dus ja, maar het is een mooie traditie, die moeten we in ere houden. En wat wel bijzonder is, wij zijn hiermee begonnen een x-aantal jaren geleden met de gemeente om ook al die gedecoreerden erbij te halen. En inmiddels staat er nu bij die obades morgens voor 500 man. Hè? Dus dat is niet niks, dat doe je het ook niet. We zijn begonnen met 100 en het worden er elk jaar 100 meer. Dus we gaan volgend jaar het ook anders organiseren om het groter te krijgen. En dat hier dan 600, 700 man staan. Nou, bijzonder. Ja, dat is zeer bijzonder. Nou, was er nog een heel klein dingetje tussen jou en burgemeester Bats, geloof ik, over het weer? Ja. Nou, ik vond het tamelijk koud en hij vond het hier loeiwarm. Maar ja, er is wel vaker wat tussen mij en de politiek, dat ik er iets anders over denk. En dat is maar goed ook. Dat houdt iedereen scherp, denk ik. Ja, zeker. Maar dat is ook cabaret, hè. Want ik sta ook natuurlijk een beetje voor de cultuur in Steenwijkerland. En je moet een beetje cabaret houden. En deze burgemeester, die overigens zeer cultureel is ingesteld, die kan daar goed aan meedoen. Ja, nou, dat is leuk. Laten we hopen dat het gewoon lekker weer wordt en dat we naar warme jaren gaan. Het is nu fantastisch weer. We weten dat het aan het eind van de dag spannend wordt, hè. Ja. Er is om 4 uur is er regen verwacht. Nou ja, dat is wel een beetje het risico dit jaar. Maar het is het derde jaar op rij dat het 's morgens vroeg zo koud is, maar wel droog. Het jaar daarvoor, dus 4 jaar geleden, hadden we fantastisch weer. En het jaar daarvoor hadden we regen. Nou, dan kiezen we dan voor dit met z'n allen. Nou, precies. Lijkt mij ook. Oké. Okay. Nou, dankjewel. Ik wens je nog een hele fijne Koningsdag. Ja, dankjewel.